Ekran! Laat ons topranen en God kennenleren. Welkom, lieve vriend. Welkom to dit programma Ekran. Dankzij dat u van jou eigen schuld hast en dat u erbij bent. Met mij is je van jou Naomi Gorms en ik zie Eduard Giesbrecht. Zo, Naomi, welkom hier to dit programma. Dankeschön. Du bent de jongste persoon wat zo weet wat in dit programma metgemerkt heeft. Ik zie zeer vrouw en stelt erop. 14 jaar. Zo, wie willen van jou van die leven hier in Naomi? Vertel me, waar bist du geboren, waar bist du opgewassen? Ik zie hier in Bolivia, hier in Santa Cruz geboren. En als ik meest 3 jaar trok ik naar Canada, waar ik heb zo'n 9 jaar gewoond. En ik zie een paar Mal teruggewassen intussen aan, aber dit is mijn thuisland. Sehr schön. So, deine Eltern sind auch Christen, nicht so? Ja, ik zie een christelijk heim opgewassen. En ik had zo'n fijne ouderen, zo'n fijne familie. Ik dank God iedere dag voor die. Ze zijn zo'n grote invloed geweest in mijn leven. En dat heeft me door zo'n veel zware tijden geholpen. Van hoe oud hast du Jezus aangenomen, dat eerste Mal in je leven? Ik werd zo bij 3 jaar oud. Dan mijn mama had me en mijn oudste broer allemaal geschichten verteld. So, als ik meest 3 werd, dan ben ik Jezus aan, dat eerste Mal. En als ik zo bij 12 jaar oud werd, dan speelde ik dat zo kliks meer op flash. Dat ik gebruikte Jezus in mijn leven en ik zal me ganz handgeven naar hem. En zo, van ik 12 jaar werd, dan geef ik me frisch op naar Jezus en ik probeer iedere dag nog wieder me ganz hand geven voor hem. Sehr schön. So, dann mit 12, dann klickst du mal wahr, und von du hast du dann ganz ernst mit Jesus gelebt. Wie wollen von dir aber was anderes vertellen? Du hast eine sehr schwere Zeit durchgegangen in dein Leben. Was wie diese Zeit erreicht? Als ik in Canada, als we naar Canada trokken, als ik toen angefangen naar school te gaan en zo bij de 5e klas, toen had ik een paar vrienden. Meeste van mijn vrienden waren niet christen, so ik had ze niet, van mijn vrienden uit had ik niet geen vrienden gehad. Ik had 2 van mijn ganz dichte vrienden, eine waren christ, aber zij waren zeer stille meer, en de andere, die waren niet christ. Zij hadden verbruik in het leven thuis, ihre ouderen waren niet meer te helpen. En so zij hebben zeer veel met Jezus te doen gehad, met deze Jezus. En so zij vertelde me nog maar, en zij zei dat zij verteld werden met dat een Jezus van zij slopen ging. En zij hadden Jezus versproken dat zij would al ihre familie en al ihre vrienden wat dicht bij haar waren, would zij dood maken. En so ik had door een jaar geleden. Ik zie nu van ik denken dat ik kan blij zijn, weil zo toen dat al onze gemeenschap met andere mensen, met onze familie, die schnitt blij op dat einer kon niet meer de waarheid zijn. En zo, die had me ganz aan de ark, waar ik wist niet voorheen. Ik zie zo veel alleen geweest, zo veel alleen gespeeld. Ik zie verken van, ik zie teruggekomen van de school, ik uit een basje word en ging in mijn stoeven en ik studeerde en zie door een ganz nummer hebben bij geweest. So, wat fängt dann an te passieren, wenn diese Mädel alles gesagt hat? Als ik, dat fängt an te passieren, dat van ik sloten ging, dan zag ik dat en ik speurde dat er ernst wat boven mij werd en dat vluchtte over mij en dat wil mij doodmaken. En ik zie een zeer grote angst wat ik heb geleefd. Maar dan vang ik uit van ik mijn Bibel opmerken dat ik vandaag, van ik die er bloos op het zit mee liggen had, dan ging dat weg. En ik lees zo te lezen, so ik heb zo veel in mijn Bibel gelezen, maar wel zo van mij in deze aard had. Ik heb meest kans op met mijn Bibel lezen, ik heb meest niet in mijn Bibel gelezen. Dus zo had zo toen zo diep gesneden, zo afgesneden. Ik werd
ganz van de wat het weggetragen. Wow. En vertel ze met irgendwem über dit, oder wie stel über dit? Ik zie ganz stel, was ik zie dat alleen doorgegaan. Keiner wist van dit wat een paar jaar later, wat ik is dit doorgeweerd, van ik is over 12 jaar. Wow. En dan hast du dat dan über met mensen metgedeeld? En dan heb ik dat met mijn ouderen metgedeeld en met andere mensen ook, ja. Wat, du vertelt mir ver wie anfangen, weil das vertellen ze mir nach, dat du noch mehr schwört, wat du durchgegangen wirst. Ja, als ik een jonge meer werd, vielleicht 8, 9 jaar, dan zie ik seksueel misbruikt geworden met van een van mijn vrienden. Zij werden zeer dicht bij mij bewegen. Meest krijg beste vrienden. En zo, ik wist niet. Dat weet niet, maar een paar jaar later word ik dat wirklich aanward, word ik dat später dat aardig werd. En van toen, ik heb me zeer zelfs beschuldigd. En ik voelde immer zo, ik weet niet goed genoeg. En ik had toch zo beter weten, ik zal dat niet gaan doen, ik zie schuldig. En toen heb je dan mir gesagt, ik red niet met mensen. En ik en mijn mama en ik mijn ouderen, we hadden niet een gemeenschap. En toen ben woont tussen mij en mijn ouderen. Maar eine Nacht, me fing aan zo zwaar te worden met de ganze tijd. En zo, de wereld, mijn Alvram zo wist. Mijn pa was niet thuis, mijn mama zat in de living room. En dan ging ik toen aan en ik vertelde dat plus alle, ik rood en ik vertelde dat. En we zijn wat goed en de nacht nog opgewast. En dat is waar de woont weer doorgebracht. Ik mijn mama en mijn ouderen hadden een zeer goede relatie. En dat is waar de woont weer doorgebracht. En vandaar dat de zoeten had een grote kracht verloren aan mij. En zij bewijzen die ook in diesem Moment, als je dat vertalen dat live en dat ze die trotzdem aannemen. Ja, mijn mama werd zeer maatvoldig. En zij werd zeer liefdevol. Ik had werkelijk zeer angst wat zij would zijn en wat mijn dad ook would zijn. Ik had grote angst. Maar als ik dat vertelde, en zij bleef zo liefdevol teruggereden uit mij, dan speelde ik dat zo. Ik speelde dat ik weet wat weet. Ik weet je leeft. Sehr schön. En wat heeft dat je dan... Du das Bilder aufnehmen in die Kirche, nicht so? Ja, als ik juist frisch mijn leven jeugd, ik van kon daar in de kerk met te houden. En ik kon nu in het leven kerk kon ik beelden nemen, wat me zo schijn deed. En dat is een talent. Ja, een goof. Een goof, wat God me gegeven heeft. En ik zie zo veel van ik aan kon doen met die goof. Sehr fijn. Ik vreem me allemaal dat ik zei dat ganz jonge mensen God dienen. En ik zei dat ihr Leben verbeteren dat ze zich zelfs van veel meer weer schatzen, wenn sie ihre gute Brücke kennen. Maar nu die verstellen, ze zijn vielleicht junge Mädels oder junge Jungs, die haben auch eine sehr schwere Zeit, vielleicht auch ernst, was würdest du diese jungen Menschen sagen wollen? Ik würde sagen, dat die zijn niet alleen en dat zij zich ernst wem zeggen, met wem ze kan vertellen. Wings tot alle ben houden, dat is niet goed. En dat merkt dat plus nachschwander. En lees die Bibel, lees die waarheid wat God voor die heeft. En dan wirst du zijn dat het niet werkelijk is wat den zoeten die wil zijn. Da leider nu God horchen ons nu zoeten. En bid du met een ganzen harten van die dat ernst voor eindhem, van die ernst wat spelende is, bid du even. Sehr schön. Die wärst auch al getroffen, nicht so? Ja. Sehr schön. Ik kom met deze idee op, maar ver wie dit programma aanvangen, dan had we deze idee, wat würde het zijn, waar we würden vielleicht, du sind vielleicht so wat, ook krijgt het ervoor eind, vielleicht, dat ze met bij ze jesten, vielleicht dan gaan, vielleicht so overs, van ze in diesteren gaan, dat ze zaken hier, oder dat deren knal, oder ernstige fijne zaken passieren, dat ze zeer angst hebben, wenn du bij ze jesten am Ende sind. Dat we met deze personen van jou beden willen. En vielleicht ook, zijn hier vielleicht ganz junge Jugendliche, oder Teenager, wat zij,
Ik voel me zo, ik zie ook seksueel misbruikbaar, maar ik had het zelfs ongeleid en ik voel me zo schuldig, maar ik zie pot van zo wat je was. En dat we van jou bijzonder wijs met deze persoon beden willen. So, wenn du een van die personen bent, en dan is du nu ganz jong bent, als je al alle bent, en die heeft het van jou engageerd, dan mocht ik zeggen, nu krijg du wo du bent, hou stil en bed met ons. We willen met die beden, dat God die kan ganz vrij maken. Want hij verspreekt in de Bijbel, du hast volkomen vrijheid voor ons. En dat we niet eens geloven juist van angst hebben. En als je dat dan, en du had ook wat Bibelvers, wat du mitteilen was. Kan je ons mitteilen, deze Bibelvers? Ja, en Epheser 6, vers 12, sagt dat wir haben nicht bloß wir haben nicht mal gegen Fleisch und Blut zu kämpfen, aber gegen die Gewalten, böse Geister von den Himmelswelt und mit Gewalten und Herrschaften von dem Düsteren, die über diese Welt herrschen. Und dort ist so, dort ist wirklich so, die sind du wirklich, viele Menschen spusten über das, aber das ist nicht spust. Das ist was sehr schrecklich. Aber du ist Hoffnung. Ein Vers, was mich auf sehr mitgeholfen, das ist Jakobus 4, Vers 7. Das sagt also, und ihr stellt ihn Gott, stellt ihn gegen den bösen Feind, dann wird er von jünd verschwingen. Amen. Und einer muss sich mit Gott seine Wahrheit mit einer Sicherheit merken, dass von den bösen Gästen nur ans kommt, dass wir können bloß wahrscheinlich bloß sagen, nee, das ist, was Gott von mir sagt, und du hast kein Recht, irgendwas mit mir zu tun. Amen, amen. Sehr schön. En kijk op dit verspreken, dat wanneer we ons God instellen, ons jeden bij zijn vriend stellen, dat hij dan weich maakt. Dat willen we nu krijg beden. Voor die leven ook. En we willen met die top beden. En we willen hem geloven, hem vertrouwen beden. Dat du als kracht in naam Jezus. So, wanneer du rijdt best, dan hou stil en bed met mij top. Dat je beden. Jezus, ik zeg die dankzij dat u de kracht hast, je in allebei ze machen, je in allebei ze kracht. En ik bid nu in naam Jezus Christus, dat de maten van mij wegkomen. En dat ik geen macht over mijn hand en dat ik vrij zie in naam Jezus Christus. Ik bid ook voor al die wat vielleicht seksueel misbruikt zijn, maar wat irgendwo een grote nood zijn, dat u mocht nu krijgen komen en er veel moed schenken en dat u een opheven mocht en er lief bewijzen mocht, hoeveel liefde in naam Jezus Christus is. Wie weet u als kracht in naam Jezus en wie buien deze personen nu met die kracht Jezus op. We willen eens zenen en we willen eens motor spreken en dat ze zich kunnen zoveel wertschätzen als du ons gegeven hast, zoveel wert als du Jezus ons gegeven is. Dankzij Jezus voor dit en dankzij voor de vrijheid wat we in die hand in die naam Jezus Christus. Amen. Dankzij ook Naomi voor metmerken, sehr schöne Zeugnis, sehr schöne Leben, wo Gott die geführt hat. Ik mag ook die leven hier moed wensen, want die dit programma gevallen heeft, dan deel dat met zoveel vrienden als die avonds kost, omdat dat woord Gottes kan in de ganze wereld komen en dat alle plattische mensen voor Jezus erg worden kennen. God is een en tot de nächste Mal. Ciao, ciao. Ekran wordt in Bolivien produziert. Wenn du mit uns reden willst, schreib uns im WhatsApp nur Meierteken 591 77 88 4479 oder schreib uns im Facebook oder ein E-Mail nur ekran@gmail.com.